vanaf het begin, laat maar zeggen vanaf het bericht ons heeft bereikt van mogelijke cyanidevervuiling in het Stuwmeer. Is op regelmatige basis zowel het ruwe water als ook het gezuiverde water getest op het voorkomen van cyanide, zware metalen. Later is cyanobacterie erbij gekomen. En dat hebben we gedaan, niet alleen door SWM, maar ook door gecertificeerde labs, laboratoria in Suriname. Het BOG is betrokken geweest, maar ook het bedrijf Philab hebben we betrokken. En uitgaande van de testresultaten kunnen we vaststellen dat het drinkwater in deze gebieden veilig is, voorzitter. Het drinkwater in de gebieden is veilig. We hebben het bedrijf De Watergroep, een bedrijf uit België. Het bedrijf dat ook voor ons heeft geïnstalleerd in Komowijnen, de La Liberté, dat waterproductiestation. Dat bedrijf hebben we bereid gevonden om de monsters te laten onderzoeken. En het heeft wat langer geduurd dan ik zelf had gewenst. Maar het bedrijf stelde zich op het standpunt van wij gaan zelf bemonsteren. En wij gaan zelf voor het transport zorgen. Ze wilden niets aan toeval overlaten. En uiteindelijk is dat gebeurd en we hebben gisteren de resultaten ontvangen. En alles wijst erop, voorzitter, dat het drinkwater veilig is, voorzitter. Mijn voorzichtige conclusie, voorzitter, is dat deze hele cyanide kwestie een hoax is geweest, voorzitter. De hele cyanide kwestie is een hoax geweest. Fake news dat voor paniek heeft gezorgd in de samenleving. Fake news dat NH, fake news dat ROM, dat SWM veel geld heeft gekost, voorzitter. Geld dat we anders zouden kunnen gebruiken. Nou, wanneer ik dat zeg, moet ik ook toegeven dat wij in de communicatie op een bepaald moment steken hebben laten vallen. Wij hebben eerder gerapporteerd, de regering heeft eerder gerapporteerd aan uw college, dat hoge cyanidewaarden zouden zijn geregistreerd in het water van het Stuwmeer. Voor de derde keer zeggen we het, voorzitter. Die informatie was niet correct. En thans weten wij ook dat in de communicatie tussen de unit ordening kleinschalige goudsector, die de monsters heeft genomen, en het NIMOS een fout is gemaakt. De samples werden genomen in een reservoir om juist aan te tonen dat het bedoeld middel cyanidehoudend is. Maar nogmaals, er is iets misgegaan in de communicatie en daarvoor onze verontschuldigingen. En dit wil ik toch wel zeggen, want we hebben juridisch advies ingewonnen. Want het is makkelijk, voorzitter. Ik zei eerder dat we te maken hebben met een hoax. Het is makkelijk om op te staan en een mobiel te pakken, een voicebericht inspreken of een video maken met desinformatie, misinformatie, ja? Fake news en delen via de sociale media, met name WhatsApp is populair, TikTok, Facebook. Aan die mensen wil ik zeggen, via u, voorzitter, er zal niet geschroomd worden om op te treden, artikel 190
van het wetboek van strafrecht is duidelijk. Over, en dat artikel handelt over het opzettelijk een leugenachtig bericht verspreiden. Dat kan zorgen voor ordeverstoring. Ik verwijs naar het artikel, voorzitter. Het is duidelijk. Gevangenisstraf van ten hoogste 2 jaar en een geldboete van de 4e categorie. Ten aanzien, voorzitter, van Brokopondo Cyanide, het leek alsof het is afgesloten. Maar de keiharde realiteit, voorzitter, de naakte waarheid is dat grote deel, de gemeenschap van Brokopondo, van Brunswick, drinkt het leidingwater niet, voorzitter. Hetzelfde geldt voor de gemeenschap van Sarah Creek en Nieuw Koffiekamp. Dus wanneer de regering hier praat, voorzitter, de boodschap die de regering, de informatie die de regering deelt, vindt geen ingang bij de burger. Dus er is een vertrouwenscrisis tussen de regering aan de ene kant en het volk dat gebruik moet maken van het water. Toegang tot water, voorzitter, beschikbaarheid van water, voorzitter, is een mensenrecht. En terecht zegt de minister van NH, de regering is boosdoener, want de regering heeft hier verklaard 1600 maal, voorzitter, Awatra vervuil. Om na 2-3 dagen te komen zeggen van nee, alles is pico bello, voorzitter. Dat kan niet. Voorzitter, na 5 weken ontbreekt het nog steeds aan een goed opgezette voorlichtingscampagne en acties zijdens de overheid in de kwestie watervervuiling door cyanide, kwik en noem maar op. 5 weken al leven de mensen in angst. Ik had eerder aan de orde gesteld dat er vermoedelijk een boot is gezonken beladen met zakken cyanide. Er is genoeg aanwijzing over de boot, de bootsman, de pick-up met kentekennummer, de plaats waar het chemisch materiaal in het meer terecht is gekomen. De coördinaten zijn bekend. En toch verklaart de regering dat de locatie onbekend is en niemand wat ervan weet. Onbegrijpelijk hoe de regering zaken onderzoekt, voorzitter. Minister Rauf gaf in zijn presentatie aan dat 2 van de 3 samples getrokken in het meer Tubuka mouwgebied hoge concentraties cyanide hebben aangetoond. 1600 maal meer. Het gebied en de plaats was hier aangegeven door minister Rom. En langs de oever dode vissen zijn waargenomen. Na bijna een maand kwam de minister met een verklaring, ik dacht gisteren op een radiostation, dat deze onderzoeken in de goudmijnen zijn uitgevoerd. Belachelijker kan het niet, voorzitter. Wie denkt men voor de gek te houden? Zijn we daarna gelijk aan de slag gegaan om met ter zake deskundigen op diverse gebieden steekproeven te nemen en noem maar op. En dan komt de VP ook met een totaal ander verhaal. Dat de samples uit het goudveld komen en de dode vissen van elders zijn. Wie heeft ons misleid, voorzitter? Heeft de minister ons misleid of heeft de VP ons misleid? Ja, toch? Er is sprake van misleiding hier. Heel duidelijk. Daar willen we concreet antwoord op hebben. De SWM en de BOG hebben de mogelijkheden niet om cyanide te analyseren. Daarvoor is dure apparatuur nodig, dat zeggen ter zake deskundigen, zoals de voedseltechnoloog en anderen. Ja, de minister van Economische Zaken heeft zelf aangegeven dat 13,5 miljoen kilogram in de afgelopen vier jaren, is geïmporteerd. Kijkt u maar, ja, hoe gevaarlijk de situatie is, voorzitter. Terwijl activisten opkomen voor hun mensen te Brokopondo en omgeving, worden ze monddood gemaakt. Het is een toffe strijd. Het is een toffe belangenstrijd. Mevrouw Asawini Edenburg heeft het aan de lijve ervaren. Een rancuneuze, onprofessionele en emotionele aanpak van de regering die onze vervolging nationaal en internationaal weer te schande heeft gelegd.